Van een omsjochgebouw naar winnaar van een architectuurprijs. De Veilige Vesten is ontworpen door KAW-architecten en is uniek in Nederland. Vooral door de combinatie van energie-neutraal gebouw met de opvangfunctie. En dat valt dus in de prijzen. Ik vind het een erkenning voor de samenwerking die we met Woon Friesland en de architect Beatrice jaren geleden zijn begonnen. We hebben heel scherp met elkaar neergezet hoe we het zouden willen. Dat we een mooi, duurzaam, veilig en beschermd woonconcept voor specifieke doelgroepen wilden hebben. Nou, dat is gelukt. Het oude politiebureau is heel dol impact. En daarmee heb je een optimale temperatuur- en klimaatbeheersing. Je ziet dat hier de oude betonnen palen die voorheen aan de buitenkant stonden, die staan nu in het gebouw. Daarmee is het gebouw ietsje groter geworden. En de betonnen palen die als koude geleiders een enorme energielek waren, die staan nu binnen. En daaromheen is het hele geraamte gezet. Het gebouw met de vorm van opvang, gewoon in het zicht en net verscholen op geheime adressen, dat moet een voorbeeld wezen voor heel Nederland. Er is dus nog maar één van en voor de opvang geldt een wachtlijst. De meisjes die op een wachtlijst staan op andere plekken in Nederland krijgen die opvang, begeleiding en zorg. Niet op de manier waarop wij dat doen, maar wel op een andere manier. Dus dwongen prostituees die hoeven net extra lang achter de ruiten te blijven om een concreet voorbeeld te nemen. Het is nooit de bedoeling dat iemand gedwongen in de prostitutie zit. En het is in Nederland ook niet zo dat als iemand eruit wil, als je dan niet bij 4 terecht kan, dan zijn er andere plekken in Nederland waar je terecht kunt. Jonken het gebouw wordt nog een pand bouwt. Naast de bestaande 48 plakken komen er dan 32 bij.